Het is een zeer omstreden sportevenement. Qatar. You just have to walk around in the Gulf for 20 minutes and you're aware of the exploitation. Hoe ga je als KNVB-sponsor om met een WK waar zoveel kritiek op is? We hebben uiteindelijk de afweging gemaakt om niet te gaan. En dat heeft natuurlijk met de arbeidsomstandigheden te maken in Qatar. Maar wij zetten op een rij hoe ze toch, bijvoorbeeld via hun commissarissen, indirect verbonden zijn aan het toernooi. Brand je niet aan het WK in Qatar? Dat werd vorige week pijnlijk duidelijk toen Jumbo met dit reclamespotje kwam, dat meteen weer de prullenbak in moest omdat bouwvakkers vrolijk over steigers lopen. Terwijl er in Qatar talloze bouwvakkers stierven tijdens bouwprojecten voor dit WK. At least hundreds of migrant workers are likely to have died in Qatar over the last decade due to their working conditions. Vooral de sponsoren van het Nederlands elftal worstelen hiermee. Zij reizen normaal gesproken altijd af naar het toernooi en maken grote reclamecampagnes met daarin ook vermeende culturele elementen van het gastland. Dat is verboden. Maar hoe maak je dit keer veilig reclame rond zo'n omstreden WK? Jumbo's concurrent Albert Heijn komt met dit spotje. Alleen gericht op Oranje, met geen enkele hint naar Qatar. Waar we ook zijn, we zijn thuis. Oranje! Daarnaast laten de sponsoren zich ook opvallend kritisch uit en nemen publiekelijk afstand van Qatar. Hun woordvoerders zeggen dat ze dit keer principieel ook niet af zullen reizen. Ja, dat doen we niet, omdat we daar toch een statement voor willen maken. En dat heeft natuurlijk met de arbeidsomstandigheden te maken rondom het toernooi in Qatar. Een land waar mensenrechten worden geschonden, dat is gewoon iets wat we afkoeren. Nou, omdat de mensenrechtssituatie niet past waar we bij Albert Heijn voor staan. Men wijst daarbij nu vooral op zorgen omtrent de stadionbouw voor dit WK. Maar de kritiek van mensenrechtenorganisaties is breder en geldt voor meer landen in de golfregio. De wet is hier mede gebaseerd op de sharia. Op homoseksualiteit staat een jarenlange gevangenisstraf. But it's haram, why? Because they're damaging the mind. En rechten van vrouwen worden ernstig geschonden. Bovendien waarschuwen mensenrechtenorganisaties al jaren dat rijke golfstaten zoals Qatar, de Emiraten en Saoedi-Arabië een systeem hebben waarbij ze arbeidsmigranten uit arme buurlanden aantrekken die vervolgens worden uitgebuit en de vrijheid wordt ontnomen. In the last year or two, we've had huge global headlines about the working conditions of migrants in Qatar. But these issues were facing migrant workers in Qatar and across the Gulf for many, many years. It's always been known. You just have to walk around in the Gulf for 20 minutes and you're aware of the exploitation and the abuse and that there is an underclass of South Asian workers who keep the country running. The company has taken all our passports. What should we do here? This is slavery, this is kind of prison. Intussen wordt in Qatar volop zaken gedaan. De Nederlandse overheid, die ook zegt mensenrechten belangrijk te vinden, stimuleert bedrijven ook al jaren om te handelen in de Golf. En de Nederlandse ambassades faciliteren daarbij. Toen Qatar in 2010 via een dubieuze deal de organisatie van dit WK kreeg toegewezen, namen de kansen voor Nederlandse bedrijven alleen maar toe. Want Qatar had de FIFA immers beloofd om in razendsnel tempo de benodigde infrastructuur aan te leggen. It's not only the stadiums that have had to be built for the World Cup. It's also the expansion of the road system and the international airport there. It's a new metro system. They had to build a new deep sea water port to bring goods in by ship. They need new sewage systems, they need new electrical systems, they need hotels to put all these people in. De Nederlandse overheid zette al in 2012 een speciaal subsidieproject op touw om bedrijven te laten profiteren van WK-projecten in Qatar. Bouw, ontwerp en techbedrijven verdienden er goed geld. Maar de KNVB-sponsoren maken nu een statement tegen Qatar. Ze hebben als oplossing bedacht om de wedstrijden thuis in Nederland te kijken. In de Johan Cruijff Arena, die ze hebben omgedoopt tot Huis van Oranje. Daaromheen kunnen ze ook veilig reclame maken met de focus op Nederland, niet op Qatar. Beleef Oranje op het WK als nooit tevoren.
Nee, onze activiteiten die richten zich echt nu helemaal op dat fan-event, dat Huis van Oranje. Juist de reden waarom we een voetbalfeest hier in Nederland doen, is om geen voordelen voor hetgeen waar we niet voor zijn te geven. Nee, we gaan geen Qatarse hapjes serveren. Toch lijkt ook dit een ongemakkelijk feestje te worden. Want op dit oranje event komen ook de internationale sponsoren, zoals Nike, die ook kledingsponsor is van de Qatarese Voetbalbond. En Volkswagen, dat deels in handen is van de Qatarese staat. En de sponsor Coca-Cola, die intern verdeeld lijkt. Want Coca-Cola Nederland gaat niet naar Qatar, maar hun internationale tak wel. En de Johan Cruijff Arena, waar dit feestje plaatsvindt, blijkt bovendien zelf via een BV strategisch adviseur te zijn geweest van het WK in Qatar. En de kritische sponsoren blijken ook op andere manieren indirect verbonden te zijn met dit WK. Namelijk via hun raden van commissarissen, de toezichthouders en werkgevers van de bedrijfsleiding. Kools is een autoriteit op het gebied van ondernemingsbestuur. Volgens hem zijn commissarissen de afgelopen jaren steeds belangrijker geworden, met name als het gaat om integer bestuur. Zij zijn de werkgever van de directie en zij moeten nu ook meedenken en meebeslissen over de maatschappelijke verantwoordelijkheid en de keuzes die gemaakt moeten worden door een onderneming. En dan is zo'n kwestie als nu, die nu speelt met Qatar, ja, is er dan ook wel eentje die daar besproken zou moeten worden. Want dat is een belangrijk signaal naar de buitenwereld. In deze raden zitten mensen met jarenlange ervaring in de Nederlandse bestuurswereld. Met vaak ook verschillende nevenfuncties. En zo kan het dat zij betrokken zijn bij organisaties die dus een kritisch standpunt hebben over Qatar, maar tegelijkertijd ook bij bedrijven die juist zaken doen rondom het WK in dat land. Zo zit de voorzitter van de raad bij KPN ook in de raad van het bedrijf Signify, dat de verlichting van stadions in Qatar leverde. En zijn collega legde als bestuurder bij weer een ander bedrijf de benodigde metro aan voor het WK in Qatar. En de president-commissaris bij Ahold is weer betrokken bij een bedrijf dat de verfcoatings voor wel 6 stadions in Qatar leverde. We vragen alle betrokken commissarissen om een reactie. Een veelgehoord antwoord is dat ze de kritiek op Qatar ondersteunen, maar dat je als commissaris gewoon per bedrijf verschillende afwegingen kan maken. Maar volgens Kools is die uitleg niet goed houdbaar. Als een commissaris, zeker als het gaat over mensenrechten, op 2 verschillende plekken 2 verschillende standpunten inneemt en dat blijkt naar buiten, ja, dan raakt dat natuurlijk wel de integriteit van zo'n persoon. Dan wordt wel de vraag gesteld van hoe geloofwaardig is zo iemand en hoe belangrijk vindt ze het echt? Nou, blijkbaar niet. Nog een voorbeeld. Deze commissaris bij de Nederlandse Loterij, de sponsor die dus principieel niet naar Qatar wil vliegen, is tegelijkertijd president-directeur bij KLM, dat juist speciaal tijdens de WK-periode lijnvluchten organiseert naar Doha. Desgevraagd laat zij hierover weten: ik ben voor het maken van een afweging en respecteer die. Verder zegt ze het vreselijk te vinden wat in Qatar is gebeurd en dat ze het besluit van de loterij om niet af te reizen steunt. Tegelijkertijd zegt ze: aan de fans die het WK bij willen wonen, bieden wij vluchten aan. Ja, en dat is natuurlijk niet wat mensen verwachten, zeker niet van mensen die op dergelijke belangrijke posities staan en zo'n maatschappelijke verantwoordelijkheid hebben ook. De president-commissaris van Ahold laat weten het wel een belangrijk punt te vinden. Hij zegt dat men vragen over waarden als mensenrechten niet uit de weg moet gaan en dat hij met zijn raad gaat bespreken in hoeverre een bedrijf dit soort nevenfuncties zou moeten onderzoeken. I think it's very important that human rights policies and human rights language is not used only, as a means of polishing a company's image or making them more appealable to a consumer. There has to be substance behind that. What you hope is that they are consistent in their stance and that it doesn't just stop and end with the World Cup, because then nothing's going to be achieved other than people are going to feel good about themselves for the 6 weeks when it's on. Als je nou meer van dit soort onderzoeksverhalen wil zien, dan kan je je abonneren op dit kanaal.